Na je weken gaat de schepper de groen in bij de nieuwe Boaterstuin Oer de Hagen in de Westerijn. Met 5 buurtbewoners is verliezen hier een speciale stichting oprichten en yield ophellen. En met succes, want de bouw van de nieuwe Boaterstuin kan los. We hebben een heel groot deel van ons doel hebben we binnen. Nog niet helemaal, maar we kunnen wel beginnen. Volgende week beginnen ze al met het uitgraven en drainage aanleggen. En dan langzaamaan gaan we de boel opbouwen. Het voelt nog net daar om genoeg yield bij elkaar te krijgen. Er binnen een soort fondsen onskreun en ook de gemeente had wat bijdroegen. Dat weer wel nodig, want zijn nieuwe Boaterstuin rint al gauw in de papieren. De grootste kosten dat zijn natuurlijk de speeltoestellen. Wij willen dan ook hele goede toestellen deel zetten die goed gecertificeerd binnen. En die ook door een bedrijf levert worden, maar die ook gecertificeerd is. En het zijn dus ook toestellen die degelijk binnen en robuust binnen en die ook heel lang mee kunnen. Als het werk een keer klaar is, had de Westerijn er een mooie en haast onderhoudsvrije Boaterstuin bij. De stichting verwachtte dat het werk voor enkele maanden klaar is. Eind mei, dat dan alles realiseerd is. En dan ben we weer een jaar zonder de speeltuin west. Dus dan zullen we eigenlijk met een jaar waar een nieuwe speeltuin gerealiseerd hebben. Dus we hopen eind mei dat de boel hier kan.